Welkom bij deel 2 van het programmeren van je Lego Hub. In dit geval het reuzenrad met de software Pyrex. In deel 1 van het programmeren van je reuzenrad heb ik laten zien hoe dat je je Lego Hub hiervoor kan programmeren. Toen heb ik laten zien hoe dat je per gondeltje het reuzenrad kan laten ronddraaien. Maar we hebben ook gezien dat dat eigenlijk toen niet nauwkeurig genoeg was. Dus vandaar in deze video, part 2, ga ik laten zien hoe dat we door middel van de color afstandssensor dit beter voor elkaar kunnen krijgen. Zoals je in de tussentijd hebt kunnen zien, heb ik de color distance sensor aangesloten op port B van de Lego Hub. Nou, om het ons zelfs makkelijk te maken binnen de Pyrex software, maken we eerst eventjes een kopie van de oude programmeercode van het reuzenrad, zodat we die daarna kunnen gaan aanpassen. Voordat we de software gaan aanpassen, laat ik heel eventjes nog zien hoe dat de code werkte uit deel 1 van de video. Dus waar de gondeltjes één voor één kunnen ronddraaien op basis van tijd. Dus we maken eerst eventjes verbinding met de Lego Hub en vervolgens voeren we deze software uit. En zoals in het begin van de video vermeld, zien we dat de gondeltjes niet op de juiste plek stoppen. Dat gaan we dus nu nauwkeuriger maken door middel van de color sensor. We gaan als eerste bij de import commando's de color distance sensor toevoegen, zodat de software weet dat hij deze later kan gebruiken. En vervolgens gaan we in de software aangeven dat we de color distance sensor op port B hebben aangesloten van de Lego Hub. En na het aanmaken van port B gaan we eerst een stukje oude code weggooien die we niet meer nodig hebben. Ik gooi dus alle regels weg die betrekking hadden om de gondeltjes één voor één op tijd te kunnen laten stoppen. Vervolgens gaan we in de code een functie bouwen. Deze functie zorgt ervoor dat de color sensor elke x seconden kijkt naar een kleur.
En als we die functie gebouwd hebben, gaan we daarna aangeven dat we deze functie willen gebruiken in de software. En om het voor onszelf makkelijk te maken, om te kijken waar de software precies is bij het runnen van het programma, beginnen we eerst met een print commando en dan zeggen we print welkom. En ik vind het daarna wel handig dat de software heel eventjes een kleine pauze neemt en ook eventueel het motortje. Dus daarvoor bouwen we een kleine wait instructie in. Nou, ik vind het wel handig om het wait commando ook als een variabele te zetten, zodat als ik de tijd wil aanpassen, ik dat maar op één plek hoef te doen, in plaats van elke keer overal in de software. Sommige commando's die we al hadden kunnen we natuurlijk hergebruiken. Zoals in dit geval het motortje draaien. Alleen dat moeten we heel eventjes op de juiste plek zetten. Nou, het commando met de random wachttijd van randint, die vind ik nog steeds wel heel erg leuk. Dus die blijf ik behouden. En mocht je wat meer informatie willen hebben over dat randint commando, kijk dan naar een van mijn eerdere video's waarin ik dat uitgebreid uitleg. Nou, laten we eerst beginnen om de color distance sensor te programmeren voor de kleur groen. Zodat als hij dus een groen goldertje tegenkomt, hij dan dus stopt. En dat doen we dan door middel van wait for color en in dit geval green. Nou, daarnaast moeten we dus aangeven dat het motortje ook stopt met draaien. Alleen, we willen natuurlijk dat het motortje pas stopt met draaien als hij weer een groen gondeltje tegenkomt. Maar daarvoor moet hij eerst starten. Dus wat we doen is dat we de sensor heel eventjes uitzetten. Dan detecteert hij natuurlijk geen kleur meer. Dan zegt hij van, oh, ga maar draaien. Totdat hij dan groen vindt.
zoals je kan zien is de code al een stuk kleiner geworden dan voorheen. En laten we eens kijken wat er gebeurt als we de software nu willen uitvoeren. Nou, als we de software uitvoeren, dan zien we dus in een rode balk dat er een foutmelding komt op lijn nummer 14. En als ik dus kijk naar regel 14, while sensor.color, ja, dan zie ik dus dat in het commando sensor ik de S ben vergeten. Nou, nadat aangepast te hebben, gaan we het nog een keer proberen en krijgen we nog een keer een foutmelding. Ja, in dit geval zie ik dat de functie op regel 12 niet goed is. Daar staat del in plaats van def. Nou, als we dat hebben aangepast, proberen we het opnieuw met de software. En nu zien we dat we een foutmelding hebben in lijn nummer 29. Nou, de foutmelding op lijn 29 geeft aan dat er iets mis is met het commando print. Als we naar regel 29 gaan kijken, dan zien we dat print niet blauw is en met een hoofdletter P staat geschreven. Dus dat passen we aan naar een kleine letter P. En dan gaan we kijken wat er nu gebeurt als we de software uitvoeren. Nou, we krijgen wel geen foutmelding meer, dus we zien netjes dat hij begint met het print welkom commando en dan de rest van de software uitvoert. Bij het uitvoeren van de code is vervolgens mij opgevallen dat we geen wachttijd hebben gezet nadat de lichtsensor off is gegaan. Dus die tijd zet ik in dit voorbeeld op 5 seconden en vervolgens geef ik heel eventjes in de software aan dat hij deze A moet uitvoeren, maar vervolgens dat hij deze ook moet weergeven door middel van het printcommando bij het uitvoeren van de code. Nou, en als we die aanpassing hebben gemaakt, gaan we eens eventjes kijken wat het reuzenrad nu uitvoert. Nou, de software wordt gestart, print welkom. Maar we zien dus eigenlijk dat de gondeltjes maar een heel klein beetje bewegen. En dat het verder niet opgestart wordt om verder rond te draaien. Nou, en dan blijkt dus eigenlijk dat die wait time after de sensor off is helemaal niet nodig te zijn. Dus die haal ik eruit en vervolgens gaan we opnieuw testen. En we zien nu dus dat de software goed reageert op een groen gondeltje. Dus de software begint met print welkom, wacht 5 seconden, laat de motor draaien op 80%, wacht dan weer 5 seconden en ga dan wachten op de kleur groen. Vervolgens, als hij groen vindt, stopt hij met draaien, zet hij de sensor af, wacht hij heel eventjes op een random tijd en vervolgens gaat hij weer draaien. En dan stopt hij weer als hij weer een groen gondeltje tegenkomt. En zo ziet dat er dan uit als ik met de camera ingezoomd ben op de lichtsensor en de gondeltjes.
En dan nu kunnen we heel makkelijk een gedeelte van de software kopiëren en een klein beetje aanpassen dat hij hetzelfde moet doen als hij een geel gondeltje tegenkomt. Dus nadat we de software gekopieerd hebben, passen we het stukje dat hij moet kijken naar de kleur groen aan naar yellow. Nou, laten we dan heel eventjes in de Pybricks software kijken wat de software nu allemaal uitvoert. En dan zie ik dat ik met het kopiëren van de code daarna nog één dingetje ben vergeten aan te passen. En dat is de tekst waiting for green bij het yellow gedeelte. Dus dat passen we heel eventjes aan. Maar voordat we de software nog een keer uitvoeren, pas ik nog eerst eventjes de tijd aan van de randint, zodat we de wachttijd iets langer zetten. Want dat vind ik wel zo realistisch. Nou, en om de wachttijd dan nog helemaal variabel te maken, passen we die op 2 plekken aan, bij het groene gedeelte en bij het gele gedeelte. En als we nu de software uitvoeren, zullen we zien dat het reuzenrad om en om op groene en op gele gondeltjes zal wachten. En dus stoppen. Nou, ik hoop dat ik door middel van deze video je uitgebreid heb weten mee te nemen naar het programmeren van je Lego Hub via Pybricks en in dit geval voor het reuzenrad. Vond je deze video leuk? Geef dan een duimpje omhoog. En ik zie je graag weer terug bij een nieuwe video op mijn YouTube kanaal.